In Holwert gaat na week de 63ste editie van de Frieslandshow van start. In MFA de inzet in Holwert. Er binnen hen dwerghoenders, sierdoen, knien en cerama's te bewonderen. En op sneus stiet zelfs de populaire cavia-keuring op het programma. Naast de serieuze keuringen is er ook ruimte van willen. Zo is er een knuffeldierhoeken en kist op sneu meidwaan onder knuffelcavia-keuring. Voor elke nier met een leeuwe pluzige cavia. Een evenement van jong en oud en vooral voor elke nier die het gek is op besten, lieds of grut. In de studio zit nou Arie Hagedorn. Welkom en fijn dat jou even wat meer vertellen kunnen over de Frieslandshow. Want mijn eerste vraag gelijk is, wat is een cerama? Nou, daar wil ik wel mee beginnen om dat te vertellen. Laat ik zo zeggen, het is een kleine uitvoering van een kip. Maar als je het een kip noemt, waarom heb je dan een aparte groep cerama's? Nou, die ceramahouders die hebben daarvoor gevochten om een aparte diergroep te krijgen. Het is ook een apart kipje, moet ik zeggen. Oftewel een cerama. Je keurt hem op een sokkel. Je hebt dus een verhoging, daar zet je dier op. En als het goed is, heeft de eigenaar hem zo getraind dat hij blijft zitten. En zo wordt hij gekeurd. En mag er 1 keer afspringen, maar voor de 2e keer, dat levert een streepje op, om maar zo te zeggen. Ja, dan had er de eerste gele kaart al te pakken. Ja, zo zou je het kunnen zeggen. Maar wij praten nu over cerama's en kippen, maar helaas. Gistermiddag hebben wij te horen gekregen dat we geen kippen mogen hebben. Nee. Want er is een ophokplicht en voor ons kleindierenhouders een afschermplicht. En daaraan gekoppeld is een verzamelverbod. Dus je mag niet kippen van eigenaar Piet bij die van eigenaar Jan samenbrengen. Nee. En dat danken we aan 1 gevalletje van 10 dagen terug van vogelgriep. Ja. En wat doet dat met deze show aan zijn? Nou, de show gaat door. Ja. Maar de hele zaal hoeven we niet te benutten. We gebruiken de helft van de zaal. We hebben dat een paar jaar terug hebben we dat ook gehad. Toen was er van tevoren al vogelgriep en dat verbod. Maar ja, het komt nou onze rauwe dag. Ik had nota bene net de zogenaamde kooikaarten aan de eigenaars bestuurd. Met welke kooi ze hebben en waar ze en wanneer ze de dieren konden komen brengen. Maar ja, die kippenhouders, die mogen niet komen. Nee. Een geweldige teleurstelling. Dat snap ik. Want er is dan een leegte, maar de rest van de show kan wel terug in. Dus meesken die cavia's ja, daar hebben er niks mee te maken. Nee. Sierduiven niet. Nee. Ook overigens postduiven niet. Daar waren ook al vragen uit die regio. Daar zit ik ook in. Ik heb zelf hokken vol postduiven. Maar daar mag je gewoon alles mee. Behalve wanneer er sprake is van een zogenaamd 10 kilometer zone. Dan lig je dus binnen 10 kilometer van een besmet bedrijf. Ja. En dan zijn er nog veel meer restricties. Ja, en dat is gelukkig net het geval. Dat is voor ons niet zo. Nee. Want als dat wel zo is, dan mogen we die konijnen enzovoort ook niet brengen. Nee. En ik ga even terug op het op de keuring is. Want wat maakt een hoender of een cavia keuringswaardig? Waar wordt op let? Nou ja, dat verschilt per dier of per ras. In het algemeen kun je zeggen de konijnen en de kippen die hebben wel een algemene standaard. Maar per ras zijn er individuele kenmerken. En dat staat dus in een standaard. Zeg maar, dat staat op een stukje papier. Tegenwoordig doen we dat meestal digitaal. Ja. Maar en daar staan die kenmerken op. Ik heb zelf een site, dat is de www.defrieslandshow.nl. Daar staan een heleboel van die standaard van rassen op.
Dan kan iedereen dat raadplegen. Waar precies op gelet wordt. In het algemeen over kippen nou even dit. De kam, dat is een heel makkelijk kenmerk. Die moet aan een bepaalde tanding voldoen. En wanneer er sprake is van bijvoorbeeld een vorktand, dan is het niet zo. Ja, ik hou dat nog 2 vingers gespreid, maar dan zit er halfweg een van die zit ook een uitstulping. En dat noemen ze een vorktand. Met 1 0. Okay. Een O. Ja. Dus er zijn bepaalde dingen wat ze wil. En dat krijg je meestal. Stel, ik hang cavia en ik wil echt meidwan en ik jou mee op. Dan krijg ik een briefje of dan kan ik op een site zien van nou, als in cavia sowieso al deze punten had, dan kist meidwan. Nou ja, ik zeg in het algemeen cavia kun je bij ons terecht. Ja. Je kunt in de zogenaamde tentoonstellingsklasse meedoen. Je kunt meedoen in een vrije klasse. Dan voldoet hij niet helemaal aan bijvoorbeeld de kleurstelling of wat dan ook. Maar dan kan hij daarin meedoen. En wat nu nieuw is, dat is een knuffelkeuring. Ja. Dat is niet helemaal te vergelijken met de gewone keuring. Maar daar wordt op verzorging enzovoort. Ja, bij verzorging bijvoorbeeld nagels. En of de ogen goed vrij zijn, dat daar geen haartjes in komen en zulke dingen meer. En dat doet die knuffelkeuring doet bij ons een cavia-specialiste, die zelf cavia's heeft, maar daarbij is ook dierenarts. En dat is een mooie combinatie. Ja. Die kunnen we hebben dat op 6 september gehad bij Mulder Agro. Ja. Was een geweldige belangstelling daarvoor. Dan liepen ze zo, er kwamen mensen aan lopen met de cavia op arm. En die kregen daar een oordeel over. En zorg je ook dat er mensen vanuit het hele loon op deze show afkomen? Of is het meer uit de regio? We kunnen zeggen regio. Ja. Het was heel opmerkelijk, en dat wil ik nog wel even noemen, dat op die cavia-dag daar op 6 september hadden wij mensen uit Zoetermeer en uit Hoofddorp. Ja. Maar dat is wel heel extreem. Hè? En die komen nu ook niet, want er is een grote concurrent in Hellevoetsluis. Daar is volgende week een hele grote cavia-show. Dus die mensen uit die regio gaan daarheen. Ja. Maar ik heb dus wel nu inschrijvingen uit Nieuw-Leuzen. Dus dat is in Overijssel. Ja. Die komen dus wel. Ja, en als mensen gewoon als taskoger komen willen, dat kan ik. Maar ja, heel graag zelfs. Ja. En hoe laat begint het? Het is in het multifunctionele centrum van Holvert. Ja. De inzet. Van hoe laat tot hoe laat is het? We hebben donderdag de keurdag. Dan is het publiek vanaf 1 uur welkom. En als ze dan er zijn, kunnen ze de eindkeuringen meemaken van onder andere de konijnen. Die zal na de middag gebeuren, zo vanaf 1 uur, half 2. Dan hebben die keurmeesters 's morgens al uitgezocht wat de beste zijn. En die brengen ze dan bij elkaar om daaruit de beste van de show te kiezen. Ja. En daar zijn dus ook nog wel prijzen eronder. Er zijn ook verschillende klassen. Je hebt hele jonge konijnen. Dat noemen we de C-klasse. Daar zijn apart, komen die. Maar een C-klasse dier kan nooit de hele show winnen. Nee. Want op bepaalde punten mogen die nog afwijken van het andere. Ja. Nou, en er zijn dus sierduiven. Op zaterdag hebben we dat voor de cavia's. En dan zal er, ik denk zo rond 1 uur of 12, denk ik al, een eindkeuring zijn. Maar daar kunnen ze de hele morgen bij terecht. Dat is op donderdag willen we die keurmeesters rust geven. Kijk, er zijn altijd mensen die wat te vragen hebben. Dat kan. Dan wijs ik altijd naar de Jongdierendag. Want die op Jongdierendag, daar kan iedereen binnenlopen. En dat is ook een beetje andere sfeer.
Want ja, zo'n Friesland Show winnen, daar doet wel wat. En Ja, ik mat even naar de tijdje. Ik ben helaas terug de tijd heen. Jouw kinderen een hele protte meer over vertellen, dat jij ik wel. Als mensen nieuwsgierig binnen, ze kunnen naar Holwert komen. Het is onkomend weekend, of takkomend weekend, maak eigenlijk zeggen, in Holwert de inzet. Dus bisto een dierenliefhebber, kom per vast even in Holwert tijdens de 63ste editie van de Friesland Show. Arie Hagendoor, dank je wel. En de toegang is gratis.